springen zelden hard in het rijk van koning Gerard. Het leven is mooi, altijd een feest. Het is nog nooit zo goed geweest. Het werk is fijn en zelden hard in het rijk van koning Gerard. Het werk is fijn en zelden hard in het rijk van koning Gerard. Ik haat dat leven van die vrolijke boeren. Voor hen is het leven misschien een handvol kersen. Maar voor mij zijn het de pitten. En dat allemaal door die simpele, goedaardige neef van mij, koning Gerard. Ja, meester Leopold, maar als eerste minister kunt u... Niks doen! Van koning Gerard mag ik me niet bemoeien met belastingen, boetes, rentes en dat is niet eerlijk. Ik begrijp wat u bedoelt, heer. Wat een heerlijke dag om op te staan. Vind je ook niet speelgoed Smurf? Oh, sinds Knutselsmurf jou heeft gemaakt, heb ik de beste vriend die een koning zich kan wensen. Eens kijken. Misschien vandaag wat blauws aan. Wat vind jij? Ja, dat is ook jouw lievelingskleur, hè? Mevrouw Zuurbes, ik wil nog een ei. Oh, het spijt me, heer. Maar u bent al door uw koninklijk aandeel heen. Koning Gerard zegt dat het paleis gelijk moet delen met het volk. Zo, hij doet maar. Maar ik ben de eerste minister en ik wil meer eieren. Zelfs als ik... Goedemorgen, majesteit. Goedemorgen, oom Leopold. Heeft u al ontbeten? Ja, majesteit. Hier is uw ontbijt, majesteit. Verse eitjes. Oh, dank u wel, mevrouw Zuurbes. En voor mijn lieve kleine speelgoedsmurf een grote kom met zijn eigen geliefde sardientjesolie. Moet jouw aanbiddelijke pop nou echt iedere dag met ons eten? Oh ja, oom. Speelgoedsmurf is mijn beste en liefste vriend. Behalve u natuurlijk. En net als u is hij van onschatbare waarde als raadsheer. Oh ja, dat is waar ook. Wat vindt u van het nieuwe programma om de armen te helpen? Weet je wat dat kost? Met dat geld kun je beter mijn kamer opknappen. Het paleis. Of om meer soldaten te huren om zwakkere koninkrijken te veroveren. Wat vind jij van oom Leopolds ideeën, speelgoedsmurf? Speelgoedsmurf vindt het belangrijker om de armen te helpen. En ik ook. Sorry, oompje, maar de zaak is geregeld. Ah, nooit zal hij eens naar mij luisteren. Zolang de speelsmurf een plaats heeft in zijn hart. Lang leven de koning! Lang leven de koning! Wij houden van u! En dank u, gieren, voor het voedsel! Beste mensen, deze zaterdag staat voor mijn eerste verjaardag als koning. Ik maak er een groot feest van en ik nodig jullie allemaal uit. Een feest? Nog meer geld kwijt aan die stomme boeren. Hoera! Hoera! Mijn neefje Gerard is veel te aardig voor een goede tiran. Niets gaat meer goed sinds die speelgoedsmurf hier rondloopt. Dat is het! Meent u dat? De enige manier om Gerard naar mijn hand te zetten is om die speelgoedsmurf kwijt te raken. Oh, kom kleine visje, zo dartel en nat. Ik had je zo graag in mijn netje gehad. Ik had je zo graag in Doe mijn nou, netje. Doe nou, Pierenwiet. Zo stuur je de vissen uit het water. Dan kunt u ze makkelijker vangen, sire. Kijk maar. Pierenwiet, kijk toch uit, kleine domoor die je bent. Ik? U heeft me net gemold. Kom aan, Pierenwiet. Laat zijn majesteit rustig vissen. Al goed, al goed. Nou, ik zeg al niks meer, hoor. Ik heb beet. Eindelijk. Majesteit, daar gaat een postduif. Kijk. Stil, Pierenwiet. Je hebt het beloofd. Ik heb hem. Ik heb hem. Ik heb hem. Oh. Pierenwiet, nou ben ik mijn mooie vis kwijt. En ook nog mijn hengel. Het hindert niet, sire. Het is mij wel gelukt. Heb je eindelijk beet, jongen? En of ik beet heb? Oh, het is bestemd voor prinses Anna. Waarom ga je hem niet brengen, Pierenwiet? Hoe vlugger, hoe beter. Kijk eens hoe je vandaag bent opgeschoten, Anna. Zonder door Johan en Pierenwiet te worden gestoord. Ja, vrouwe Barbara. En nu gaan we verder met ons tapijt weven. Een schone kunst voor een schone prinses. Tuurlijk, vrouw Barbara. Wel wat anders dan boogschieten, schermen en al die andere onzin waar die twee jongens je altijd in betrekken. Jawel, vrouw Barbara. Anna. Wat was dat? Oh, waarschijnlijk niets, vrouw Barbara. Wil je Anna's aandacht trekken, Johan?
Laat mij maar. Het zijn toch niet die schelmen Johan en Pieter? Oh, ik trok de aandacht van de verkeerde. Wacht maar tot ik je te pakken krijg, schavuit. We storen u wel in uw lessen, prinses. Maar hier is een boodschap. Breng het dan maar hier. Vrouwe Barbara komt naar beneden. Nou, ik heb geen haast. Vrouwe Barbara doet me niks. Als ik die pierenwiet vind, dan zal ik hem eens heel stevig onder handen nemen. Het is van mijn neef, koning Gerard. Hij geeft een heel groot feest. En hij nodigt me uit. Waar is dat ongedierte? Dat kan gebeuren. Natuurlijk gaan jij en Pierenwiet mee naar Gerards kasteel. Fantastisch! Hoor je dat, Pierenwiet? Pierenwiet! Johan! Ziezo! Tot ziens! En een goede reis! En groet koning Gerard van mij! En geef hem mijn warme... Kip, bedankt! Denk eraan, koetsier! We moeten ons op een statige, waardige wijze voortbewegen. Waardige wijze? Dan zijn we er nooit voor het eten. Maar je hebt net gegeten, Pierenwiet. Weet ik. Daarom denk ik er steeds aan. Hopsa, sikje. Hopsa. Schiet maar op, kleine paardjes. Licht je voetjes van de grond. En zodra we er dan zijn, dat eten wij weer fijn. Hoe past dat bij uw waardigheid, vrouwe Barbara? Oeh, jij kleine. Anna, nette prinses, lacht niet om zottigheid. Nee, vrouw Barbara. Ah, alweer een vredige nacht in ons vredig koninkrijk. Ik doe het raam maar open. Ah. Wat fijn dat je ook van frisse lucht houdt. Slaap lekker. Ah. Alweer zo'n walgelijke vredige nacht, dankzij die sulle goede neef van mij. Evenwel, als een kleine pop een klein ongelukje overkomt... Laat ik hier nou net een lijst met ongelukken hebben, heer. Goed, heel erg goed. Ik heb een lijst gemaakt van dingen die we nodig hebben voor uw feest, majesteit. Oh jee, die ligt geloof ik nog op mijn kamer. Hindert niet, oompje. Speelsmurf haalt hem wel. Doe, pak hem. Nee, niet mij. Hem. Wat gebeurt hier? Dat zijn mijn sloffen. Het spijt mij zeer, maar ik... De hond ging er vandoor. Speler is voorbij. Heb je het document? Ja, Orson. Het speeluur is nu voorbij. Majesteit, ik denk dat we eens van die maffe bloemperken moeten afstappen... en aan een nieuwe kerker moeten denken. Ik dacht eraan de kerker te slopen en meer bloemen te planten. Waarom een kerker? We hebben toch geen gevangenen of vijanden? Speelsmurf, ben je gewond? Ik zei u, sire, deze oude tuin is een gevaar. Ze moeten eruit. En ik wil muziek en dansen op mijn grote feest. Daar houdt mijn volk van. Is het niet, Speelsmurf? Nou, oom? Uitstekend. Ik zorg voor meer muzikanten. Speelsmurf! O jee! Speelsmurf! Speelsmurf! Oh nee, toch. Speelsmurf. Laat mij maar sieren. Ik krijg er wel leven in. Oeps. Oh, wat erg. Het spijt mij. Ik vrees dat hij helemaal vol met water zit, majesteit. Speelsmurf, zeg toch iets. Zeg toch iets. Het heeft geen zin, majesteit. De arme kleine pop is er geweest. Oh, mijn arme speelgoedsmurf. Oh, wat erg, zeg. Ik voel uw verlies alsof het mij overkwam.
Ik wil u op zo'n treurig moment niet lastigvallen, heer. Maar de mensen wachten tot u gaat spreken. Helaas, dat kan ik niet doen, nou. Oom, wilt u dat namens mij doen? Geen zorgen, meester. Het is een eer in uw plaats te verschijnen, als ik maar kan helpen. Oh, dank u, oom. Oh, Speelsmurf. Ik moest je nog zoveel dingen vragen. Zonder jou zal het leven wel heel anders zijn. Beste mensen, vanaf vandaag wordt belasting nu verdubbeld. Het vrije voedsel voor de armen afgeschaft en alle lonen verminderd met de helft. Belasting verdubbeld? Hoe kan dat nou? Mijn gezin zal omkomen, hè? Ook ik was verrast, beste mensen, maar dit zijn de nieuwe wetten van ons land. Besloten door uw koning Gerard de Eerste. Het doet mij veel leed. Oh, ik hou van zang en dans. En nu krijg ik de kans te zingen vrij en blij. En iedereen erbij. Wacht nu maar eens af. La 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 la. Zeg eens even, ik ben aan het zingen. Stil nou, dat is de heraald van de koning. Ja, ik heb een bericht van koning Gerard. De koning beveelt alle mensen weer naar huis terug te gaan, nu meteen. Gaat het grote feest dan niet door? Nee, hoogheid, vaarwel. Hoe durft die koning Gerard? En toch gaan we erheen. Luister niet naar die onbeschaamde jonker. Een nette prinses hoort een bevel van de koning op te vatten als een zaak Schiet van... Schiet maar op, kleine paardjes. Licht je voetjes van de grond. En zodra we er dan zijn, dan eten wij pijn. Halt, geen toegang tot het rijk van koning Gerard. Hé, hey, weet je wel wie we zijn? Hij weet niet wie we zijn. Ik ben prinses Anna. Mijn gezelschap en ik hebben een officiële uitnodiging van mijn neef, de koning. Oh, sorry, hoogheid. Vergeef het mij. Maar de heraut zei u toch dat dit van de baan was. En ik zeg het jou. Laat ons door, of anders... Sorry, mevrouw. Open de poort. Ik begrijp het niet. De laatste keer dat ik hier was, was het rijk vol liefde en vrolijkheid. Nu is het vol treurigheid en tranen. Het spijt me dat u zo lang heeft moeten reizen, prinses Anna. Maar het feest van koning Gerard gaat helaas niet door. Nou, als u het mij vraagt, gaat het feest nog steeds door. Oh, ik hou van zang en... Vergeef Pierenwiet, heer. Hij is vermoeid van een lange reis. En het spijt me dat het weer een lange tocht terug is. Maar jullie komen onderweg vast wel een herberg tegen. Anna! Wat fijn je te zien. Kom toch binnen. En zoals ik al zei, u moet hier vannacht blijven slapen. Dat klinkt beter. Ik geloof dat ik uw naam niet gehoord heb, schone dame. Oh, ik ben vrouw Barbara, de koninklijke gouvernante. Ah, Barbara. Wat een mooie naam. Mag ik zo vrij zijn om de eer te vragen van uw aanwezigheid bij het diner? Tja, ik weet niet of het wel netjes is zo kort van tevoren, maar... ik zal er zijn, heer. Oh, wat zal ik gaan dragen? Anna! Gerard, mijn lieve, lieve neef. Dit zijn mijn vrienden, Johan en Pirwiet. We willen weten waarom u het feest hebt afgezegd. Vergeef me, maar ik ben niet in de stemming om feest te vieren... sinds mijn arme kleine speelgoedsmurf is verongelukt. Zonder zijn raad en daad was ik niet zo'n goede koning. Gelukkig houdt mijn oom Leopold zich nu namens mij bezig met de staatszaken... En daar maakt hij niet veel moois van. Oh, die arme speelgoedsmurf. Misschien kan ik helpen. Als mijn muziek hem niet tot leven brengt, helpt niks meer. Sta op en luister naar de prachtigste stem van het jaar. Oh, wordt daar gezongen? Nee, maar vrouw Barbara. Ja, het is waar. Ik kwam even langs om jullie te zeggen... dat jullie het vanavond zonder mij moeten stellen. Ik heb een etensafspraakje. Ik denk dat zingen ook niet zal helpen, Pierenwiet. Zijn tandwieltjes zijn verroest. Er is dus geen enkele hoop? Er is altijd hoop, majesteit. De enige die hem kan maken is de man die hem ontwierp. Knutselsmurf,
Maar het Smurfendorp is zo ver weg dat ik het nooit terug kan vinden. Maar wij wel. De Smurfen zijn onze vrienden. En ze zijn gek op mij zingen. We gaan. Oh, wat een heerlijk diner. Wilt u wel geloven dat dit een heerlijke afwisseling is? Weet u, om gouvernante te zijn kost erg veel tijd. Vooral als je probeert een prinses manieren bij te brengen. En haar vooral uit de buurt van die kwajongens te houden. Ze is een schat van een kind. Wat? Als ze hem repareren is alles verloren. Jij blijft hier tot na het diner. En dat is best een verantwoordelijkheid, vindt u ook niet? Oh, zeker. Dat beaam ik ook, mevrouw. Jullie volgen de koning. Hij mag niet aankomen op zijn bestemming. Reken op ons. Ja. Hé, waar blijven ze nou toch? Ik ben een ruiter zonder kop. Een geit, daar rijd ik op. Piedewiek! Piedewiek! Een dwerg! Wat was ik, je? Ik was er even niet bij met mijn hoofd, majesteit. Hoe wist je dat we werden gevolgd, Johan? Ik weet haast zeker dat u oom ze gestuurd heeft. Nee, dit waren rovers. Geen paleiswachters. Bovendien vertrouw ik mijn oom Leopold. Wat vind jij, Speelsmurf? Oh, ik was het vergeten. Oh, Johan. Neef Gerard heeft te weinig vertrouwen in zichzelf. En te veel vertrouwen in die stiekeme oom van hem. Het Smurfendorp kan nu niet ver meer zijn. Grote Smurf! Grote Smurf! Grote Smurf! Hallo, vrienden. Johan, Pyramid! Prinses Anna, hallo! Hallo, Smurfin. Koning Gerard, wat smurft u zo ver in het bos? Slecht nieuws, vrees ik. Mijn speelgoed Smurf heeft een ongeluk gehad en hij is... Ik hoop dat Knutselsmurf iets voor hem kan doen... Ach, majesteit, Knutsel zal blij zijn om u te helpen. Volg ons. Speelgoed, Smurf. Hier, Knutsel, deze arme pop heeft de tere zorg nodig die alleen jij kan geven. Ik smurf mijn best, grote Smurf. Oh, het is erger dan ik dacht. Dit wordt een erg moeilijke operatie. Speel, Smurf, ouwe jongen. Laten we hopen dat ik het nog in de vingers heb. Tang. Tandwiel, hamer, bout, sleutel. Oh, wordt hij weer beter, Knutsel? Ik weet niet of ik deze verroeste onderdelen kan herstellen. Moer, bout, veren. Wat wil je, grote veren of kleine veren? Want ik heb alle soorten veren en ik weet niet zeker. Nou, ik wilde geen vergissing maken. En nou het moeilijkste, het repareren van het hart van goud. Heeft hij een kans, Knutsel? Dat is te vroeg om te smurfen, grote Smurf. Het hart moet worden geverfd, gepolijst, gedroogd en gestoomd. Ik denk dat de operatie wel wat tijd in beslag neemt, majesteit. Anders gaan we terug naar het kasteel, Sire. Ja, daar wachten we op de uitslag. Uw land kan toch niet zonder zijn koning? Wat jij denkt is het beste, Anna. Mijn arme neef is niet meer zichzelf zonder speelsmurf, grote Smurf. Geen zorgen, Anna. Knutsel redt het best. Majesteit, nu al terug? Oh, hallo, oompje. Ging alles goed toen ik weg was? Goed voor mij, maar niet zo goed voor jou. Grijp ze! Maar, oom, ik begrijp dit niet. Ik zei u dat hij een schavuit was, majesteit. Hé, hey, als dat niet onze ruiter zonder hoofd is, zondigheid. Kan je niet tegen een grapje? Ik neem je wel apart. Mama, mama! Gemene schoften? Nee! Een nette prinses bedient zich niet van zulke taal, nietwaar? Geen zorgen, Pyramid. Het raam is er ook nog. Oh. Ook nog het raam, hè? Vrouwe Barbara, u ook? Och, ik had het moeten weten. Nog geen plan! Nu meteen, Pyramid? Nee! Oh, was speelgoed Smurf nou maar hier. Hij weet altijd overal raad op. Maar u bent toch de koning? Het wordt tijd dat u nu zelf eens beslist. Iemand moet beslissen wat er moet gebeuren. En vlug! Je kan ons zo niet laten zitten, Gerard. Denk aan je arme volk. Dat is waar.
Ik ben de koning. Ik zal een weg naar buiten vinden. Vroeger was er een geheime tunnel, verborgen achter een steen ergens in de muur. Ah, het is gelukt. Dankzij u, majesteit. En nou moet ik mijn mensen verzamelen en mijn verraderlijke oom Leopold eruit jagen. Dat zal je niet meevallen, jij weekhartige dwaas. Oom, maar hoe komt het dat... Ik wist van het bestaan van die geheime tunnel in de kerker. Mannen, sla deze nietsnutten in de boeien. We vechten voor onze vrijheid, Johan. Ik sta aan uw zijde, koning Gerard. O, grote Smurf, wat zal koning Gerard blij zijn om speelsmurf weer zo goed als nieuw te zien. Dat zal hij zeker. Wacht, wat gebeurt er beneden? De koning en onze vrienden zijn aan het vechten. Speelsmurf, je moet rust houden. Speelsmurf, je bent weer beter. Volgens mij is die beter dan beter. We zullen eens zien hoe een nette prinses en haar gouvernante eruit zien in boeien. Alles loopt in het honderd. Ik moet er vandoor voordat... Waar gaat dat heen, oom Leopold? Majesteit, laten we toch vooral niks overhaast doen. Bovendien ben ik toch uw oom en ik begrijp toch wel... Kijk, dat lukt altijd. Help! Dankzij jullie vrienden zit ik weer op de troon. Maar wat belangrijker is, ik heb nu geleerd dat ik zelf kan beslissen. Speelsmurf is het al lang. Dus dat betekent dat het feest doorgaat, majesteit? Oh, ik hou van zang en dans. En eindelijk krijg ik de kans te zingen vrij en blij. Met iedereen erbij. Wacht maar tot je het ziet. Maar houdt dan niemand van mooie muziek? Wan ook niet, Pierwiet. Ik ken mensen die smachten om je te horen zingen. We zingen vrij en blij. Iedereen is er ook bij. Dit vind ik nu eindelijk een aandachtig publiek. En ben ik op het eind, dan zing ik het refrein. Laat hem ophouden. We zingen vrij en blij en iedereen is erbij. Wacht u maar en ziet dat iedereen houdt van Pierwiet.